Het zijn allebei zeewieren, ze lijken allebei soort van op planten. Maar het verschil tussen de rood- en groenwieren en de bruinwieren is groter dan tussen mensen en paddenstoelen. Het valt onder het plantenrijk, maar het is niet echt een plant. Dus je kan het een beetje zien als een gewas. En dat wil ik dan op zee gaan verbouwen. En vandaar boer op zee. Nou, waarom op zee? Ja, dus alle landplanten kunnen natuurlijk niet op zee groeien, want zoutwater zijn ze niet zo'n fan van. Zeewier vindt dat helemaal prima, die gaat er heel goed op. En om een beetje kort door de bocht te zeggen, het enige wat je nodig hebt om zeewier te kweken is zee en zon. En dan komt het helemaal goed. In de praktijk is het natuurlijk iets genuanceerder. Maar aangezien we zoveel zee in de wereld hebben, denk ik van ja, het is zonde om er niet meer mee te doen, want je kan er zoveel mee. Binnen de zeewieren heb je 3 grote families. Dat zijn de bruinwieren, de groenwieren en de roodwieren. En vaak zegt die naam al wel wat over de kleur ervan. Maar het heeft eigenlijk te maken met hoe ze hun energie maken. Groenwieren komen aan hun energie net als landplanten, met gewoon bladgroenkorrels. Vandaar dat ze ook groen zijn, want ze nemen alle soorten licht op behalve groen licht. Roodwieren gebruiken ook bladgroenkorrels, maar hebben daarnaast ook een rood pigment, waardoor ze dieper in de zee kunnen groeien. En bruinwieren doen weer hetzelfde, maar dan reflecteren ze al het bruine licht. Zeewier heeft altijd een harde ondergrond nodig om te groeien. Nou, om ons heen zijn dat dus stenen, maar touw of ander drijvend spul werkt ook prima, zolang het maar hard is. En daarom groeit het hier zo goed op Neeltje Jans, omdat Neeltje Jans kunstmatig eiland bestaat bijna alleen maar uit stenen en dijken. Nederland heeft verder bijna alleen maar zandkust. Nou, en daar groeit het gewoon heel moeilijk op. Als je het langs het strand tegenkomt, dan is het omdat het of losgeslagen is en aangespoeld is, of omdat het toevallig op een schelp of een krab of zo is gaan groeien. Ik zie dat er heel veel met zeewier gedaan kan worden. Er wordt al veel gedaan in bijvoorbeeld cosmetica en voedingsmiddelen. Maar er kan zoveel meer mee worden. Biologische brandstof is een optie. Of dat mogelijk is nog maar de vraag. Een bio-afbreekbare plastic zou je ervan kunnen maken. Mijn grote droom is dat je het als alternatief voor soja zou kunnen gebruiken. Omdat soja natuurlijk helemaal niet goed is voor het regenwoud en best wel intensief is om te kweken. En nou, zeewier zou daar een fantastisch alternatief voor zijn.